Het havenhuis. Ik begon mijn werk op een maandag, vroeg in de ochtend. Het gebouw stond in een rustige straat, tussen twee oude bomen. Van buiten leek het modern en strak, met grote ramen en lichte stenen. Toch voelde het ouder dan de andere gebouwen in de buurt, alsof het meer had gezien dan het liet merken. Mijn naam stond nog niet op het bord bij de ingang. Alleen de naam van het gebouw, het havenhuis. De letters waren netjes, maar een beetje vervaagd. Ik vroeg me af hoe lang ze er al hingen. Binnen was het stil. Geen muziek, geen stemmen. Alleen het zachte geluid van mijn stappen op de vloer. De hal was hoog en licht, maar niet warm. Ik voelde me klein, alsof ik te gast was in plaats van aan het werk. Mijn taak was simpel, had men gezegd. Sleutels beheren. Post aannemen. Kleine problemen oplossen. Het is een rustige plek, had de man van het kantoor gezegd. Hij glimlachte toen, maar zijn ogen deden dat niet. Achter de balie lag een map. Mijn map. Er zat een brief bovenop, zonder envelop. Mijn naam stond erop, in een net handschrift. Ik wist zeker dat ik die brief niet eerder had gezien. Ik ging zitten en las. Welkom in het havenhuis. Er zijn een paar regels. Ze staan niet op papier, maar je zult ze snel begrijpen. Luister goed. Kijk goed. En stel niet te veel vragen. Er stond geen afzender onder. Ik legde de brief terug en keek om me heen. Aan de muur hingen foto's van het gebouw van jaren geleden. Hetzelfde pand, maar met andere ramen, andere deuren. Op geen enkele foto stonden mensen. Om 9 uur precies ging de lift open. Een vrouw stapte uit. Ze droeg een lange jas, ook al was het warm. Ze keek mij aan, maar zei niets. Goedemorgen, zei ik. Ze knikte kort. U bent nieuw. Het was geen vraag. Ja, antwoordde ik. Ik begin vandaag. Ze glimlachte licht, maar het voelde niet vriendelijk. Dan zal het gebouw u testen, zei ze. Dat doet het altijd. Voordat ik kon vragen wat ze bedoelde, liep ze langs me heen en verdween door de glazen deur. Ik bleef alleen achter in de hal. Mijn hart klopte sneller dan nodig was. Ik vertelde mezelf dat het onzin was. Oude gebouwen. Vreemde mensen. Dat gebeurt nu eenmaal in de stad. Maar toen ik de map weer opende, zag ik iets wat er eerder niet lag. Een sleutel met een klein label. Verdieping 7, alleen bij nood. Er was geen verdieping 7 op de plattegrond. Ik sloot de map langzaam en keek naar de lift. Hij stond stil, maar het lichtje bij het cijfer 7 brandde zacht. De hele ochtend probeerde ik niet aan de sleutel te denken. Ik maakte koffie in de kleine ruimte achter de balie en sorteerde de post.
De meeste brieven waren dik en netjes, met namen die ik nog niet kende. Geen enkele was voor verdieping 7. Rond 11 uur kwamen de eerste bewoners naar beneden. Ze groetten me beleefd, maar afstandelijk. Sommigen keken even naar de map op de balie, alsof ze wilden controleren of alles lag waar het hoorde. Een man met een bril bleef staan. U bent nieuw, zei hij, net als de vrouw eerder. Ja, antwoordde ik. Hij knikte langzaam. Dan zult u merken dat dit geen gewoon gebouw is. Hij zei het rustig, zonder lach, zonder waarschuwing. Daarna liep hij door. Ik schreef zijn naam op uit de post. Meneer De Wit, appartement 3B. Ik vroeg me af of hij wist wat die sleutel betekende. Tijdens de lunchpauze bekeek ik de plattegrond opnieuw. Verdieping 1 tot en met 6 stonden erop. Geen 7. Geen ruimte ertussen. Het was alsof die verdieping nooit had bestaan. Toch stond de liftknop er wel. Klein, een beetje verstopt onder de 6. Alsof iemand hem liever niet zag. In de middag ging de bel bij de ingang. Een jonge vrouw stond buiten met een pakket. Voor het havenhuis, zei ze. Ik nam het aan. Voor wie is het? Ze keek op haar formulier. Geen naam. Alleen dit adres. Het pakket was licht. Te licht. Er zat een brief opgeplakt, dezelfde stijl als die van de ochtend. Ik herkende het handschrift meteen. Bewaar dit. Open het niet vandaag. Mijn handen trilden even. Ik legde het pakket onder de balie, achter de map. Toen ik wilde opstaan, hoorde ik de lift bewegen. Geen stappen, geen stemmen. Alleen het zachte geluid van omhoog gaan. Het bordje boven de lift veranderde langzaam. 4, 5, 6. En toen 7. De deuren bleven dicht. Niemand kwam eruit. Na een minuut ging de lift weer omlaag. Leeg. Die avond, net voor ik wilde afsluiten, kwam de vrouw met de lange jas terug. Ze keek naar mij, toen naar de lift. U heeft het gezien, zei ze. Ik knikte. Dan is het begonnen, zei ze zacht. Wat is begonnen? Vroeg ik. Ze draaide zich om bij de deur. Dat u moet kiezen, zei ze. Of u blijft luisteren naar anderen, of naar uzelf. De deur viel dicht. Ik bleef achter, met het pakket onder de balie en de sleutel in de map. En voor het eerst vroeg ik me af. Wat is hier mijn echte taak? Die nacht sliep ik slecht. Telkens zag ik de lift voor me, stil met dat ene lichtje. Ik droomde dat ik opstond om te kijken, maar mijn benen wilden niet bewegen. Toen ik wakker werd, was het al licht buiten. Op mijn tweede werkdag hing mijn naam ineens op het bord bij de ingang.
netjes gedrukt, alsof hij er altijd had gehangen. Niemand had me gevraagd hoe ik mijn naam gespeld wilde hebben. Het pakket lag nog onder de balie. Ongeopend. Het voelde zwaarder dan gisteren, alsof het iets van mij verwachtte. In de ochtend kwam een oudere man naar me toe. Hij liep langzaam en gebruikte een stok. Goed dat u er bent, zei hij vriendelijk. Het gebouw houdt niet van leegte. Wat bedoelt u? Vroeg ik. Hij glimlachte. Leegte in mensen. Leegte in beslissingen. Hij tikte met zijn stok zacht tegen de balie. U zult merken dat hier veel niet wordt uitgesproken. Hij pakte zijn post en liep weg. Later die ochtend vond ik iets nieuws in de map. Een oud document, vergeeld aan de randen. Het leek een verslag te zijn, maar veel zinnen waren doorgestreept. Alleen één regel was duidelijk. Verdieping 7 is gesloten sinds de bewoners weigerden te kiezen. Ik las de zin 3 keer. Weigerden te kiezen. Maar waarover? De lift ging open. Een jonge man stapte eruit. Hij keek om zich heen, alsof hij bang was iets verkeerds te doen. Is alles in orde? Vroeg hij. Ja, zei ik, misschien te snel. Hij boog iets naar me toe. U moet niet alles geloven wat ze zeggen, fluisterde hij. Sommigen hier leven liever in het verleden. Wie zijn ze? Vroeg ik. Maar hij was al weg. In de middag kon ik me niet meer concentreren. De sleutel leek me te roepen. Ik pakte hem uit de map en voelde hoe koud hij was. Ik liep naar de lift. Mijn hand bleef even hangen boven de knop. Alleen bij nood, fluisterde ik. Was dit nood? Ik drukte niet. Toen ik terugliep naar de balie, lag het pakket ineens open. Binnenin zat geen object. Geen papier. Alleen een spiegel. Ik keek erin en schrok van mijn eigen gezicht. Ik zag er moe uit, maar ook anders. Alsof ik al langer hier werkte dan 2 dagen. Achterop de spiegel stond een zin, klein geschreven. Verdieping 7 laat zien wie u bent, niet wie u speelt. Ik legde de spiegel neer. Mijn adem ging snel. Ik begreep het nog niet helemaal, maar één ding wist ik zeker. Het gebouw hield me niet alleen in de gaten. Het wachtte op mij. De rest van de dag probeerde ik normaal te doen. Ik groette bewoners, nam telefoontjes aan en schreef kleine notities. Toch voelde alles anders. Alsof het gebouw nu wist dat ik twijfelde. Steeds vaker keek ik naar de lift. Elke keer als hij openging, hield ik mijn adem in. Maar hij stopte alleen op de bekende verdiepingen. Aan het einde van de middag kwam meneer De Wit weer naar beneden. Hij bleef dit keer langer staan. U ziet er onrustig uit, zei hij.
Ik moet wennen, antwoordde ik. Hij knikte langzaam. Dat zeggen ze allemaal. Hij keek even om zich heen en boog toen iets naar mij toe. Luister goed, fluisterde hij. Verdieping 7 is geen plek. Het is een moment. Een moment waarvan? Vroeg ik. Waarin u besluit of u blijft, zei hij, of verdwijnt in wat anderen van u verwachten. Ik wilde meer vragen, maar hij rechtte zijn rug en pakte zijn sleutel. Meer kan ik niet zeggen. Niet iedereen mag alles weten. Die avond bleef ik langer dan normaal. Het gebouw was bijna leeg. De lichten in de hal dimden automatisch. Buiten was het al donker. Ik stond alleen bij de balie toen de lift weer begon te bewegen. Langzaam. Stil. Het bordje veranderde. 5. 6. Het stopte. De deur bleef dicht. Ik voelde een druk op mijn borst. Geen pijn, maar spanning. Alsof het gebouw vroeg. Nu? Ik pakte de sleutel. Mijn hand trilde, maar ik hield hem vast. Ik liep naar de lift en drukte op 7. Dit keer reageerde hij meteen. De deuren gingen open. Binnen zag ik geen spiegels, geen knoppen, alleen een zachte lamp en een stoel. Ik stapte niet in. Op dat moment hoorde ik een stem achter me. U hoeft niet bang te zijn. Het was de oudere man met de stok. Hij stond verderop in de hal. De meesten draaien hier om, zei hij. Dat is ook een keuze. Wat gebeurt er als ik ga? Vroeg ik. Hij glimlachte droevig. Dan ziet u wat u al weet, maar nog niet durft toe te geven. Ik keek weer naar de lift. De deur stond open. Geduldig. Ik deed een stap naar voren. En toen ging mijn telefoon. Het geluid klonk hard in de stilte. Ik schrok en keek op het scherm. Geen naam. Alleen 1 woord. Wacht. De liftdeuren sloten langzaam. Ik stond stil met de sleutel in mijn hand. Was dit een waarschuwing? Of een test? De oudere man was verdwenen. Ik wist 1 ding zeker. Het gebouw liet mij niet meer los. De volgende ochtend voelde het havenhuis anders. Niet vijandig, maar alert. Alsof het mij had gezien, echt had gezien, en nu wilde weten wat ik zou doen. Mijn telefoon lag stil in mijn tas. Geen nieuwe berichten. Toch keek ik er steeds naar, bang dat het woord wacht weer zou verschijnen. In de map lag een nieuw vel papier. Geen datum, geen handtekening. Niet iedereen die hier woont, leeft hier echt. Sommigen zijn gebleven uit gewoonte. Ik las het langzaam. Ik dacht aan de bewoners, hun vaste tijden, hun korte zinnen, hun blikken vol verwachting.
alsof ze allemaal ergens op wachten. Rond 10 uur kwam de jonge man van gisteren terug. Hij keek nerveus om zich heen. Heeft u de spiegel gezien? Vroeg hij zacht. Ik knikte. Goed, zei hij. Dan bent u verder dan de meesten. Hij slikte. Ik ben hier al 3 jaar. Ik dacht dat ik rust zocht. Maar het gebouw houdt je vast als je zelf geen richting kiest. Waarom gaat u niet weg? Vroeg ik. Hij lachte kort. Omdat ik elke keer denk, morgen. Hij keek me aan. Laat dat niet uw fout worden. Later die dag durfde ik eindelijk iets te doen wat ik eerder niet had gedaan. Ik liep door het gebouw, van verdieping naar verdieping. Niet om iets te controleren, maar om te kijken. Achter sommige deuren hoorde ik geluiden, een radio, zachte stemmen. Achter andere niets. Alsof niemand daar woonde, terwijl de brievenbus wel vol zat. Op de 6e verdieping hing een oude foto in de gang. Ik had hem eerder niet gezien. Het was dezelfde hal, jaren geleden. In het midden stond een groep mensen. Hun gezichten waren vaag, behalve één. Zij keek recht in de camera. En zij leek op mij. Mijn hart sloeg over. Ik stapte dichterbij. Het was niet precies mijn gezicht, maar het kwam dichtbij. Dezelfde houding. Dezelfde blik van twijfel. Onder de foto stond een tekst. Zij die wachten, keren terug. Ik liep snel terug naar beneden. Mijn hoofd voelde vol, alsof er te veel gedachten tegelijk waren. Bij de balie lag mijn sleutelbos. De sleutel van verdieping 7 lag bovenop. Ik begreep nu iets belangrijks. Het gebouw was geen gevangenis. Het was een spiegel voor mensen die hun eigen leven uitstelden. Die avond bleef ik niet wachten tot de lift mij riep. Ik liep er zelf naartoe. Ik drukte op 7. De liftdeuren gingen open. En dit keer stapte ik naar binnen. De liftdeuren sloten zacht achter mij. Het geluid was rustig, bijna vriendelijk. De lift bewoog niet meteen. Het voelde alsof hij mij eerst wilde laten nadenken. De lamp boven mij werd iets warmer. Ik keek naar mijn handen. Ze trilden niet meer. Langzaam begon de lift te stijgen. Er waren geen cijfers te zien. Geen tijd. Alleen beweging. Toen de deuren opengingen, stond ik niet in een gang. Ik stond in een ruimte die leek op een woonkamer. Simpel ingericht. Een tafel, 2 stoelen, een raam. Buiten zag ik geen stad, geen zee. Alleen licht. Op de tafel lag een map. Niet zoals beneden. Deze was dun en schoon. Ik ging zitten en opende hem. Binnenin lag geen papier. Alleen 1 vraag:
groot geschreven. Waarom bent u hier? Ik wilde meteen antwoorden, maar de woorden kwamen niet. Ik dacht aan mijn vorige baan, waar ik bleef omdat het veilig voelde. Aan relaties waarin ik mezelf klein hield. Aan beslissingen die ik uitstelde. Ik wilde rust, zei ik hardop. De ruimte bleef stil. Ik wilde niet kiezen, fluisterde ik daarna. Toen veranderde de vraag op tafel. De letters vervaagden en nieuwe woorden verschenen. Wat wilt u nu? Ik sloot mijn ogen. Niet wat anderen verwachten. Niet wat veilig was. Ik wil een leven dat van mij is, zei ik langzaam. Ik wil niet wachten tot iemand anders beslist. De ruimte werd lichter. Het raam ging open, zonder geluid. Ik voelde frisse lucht. De map sloot zichzelf. Aan de andere kant van de kamer verscheen een deur. Geen zware deur. Gewoon een normale deur, zoals overal. Ik stond op en liep er naartoe. Mijn hand lag even op de klink. Toen hoorde ik stemmen. Zacht, ver weg. Bewoners. Het gebouw. Ik begreep dat dit het moment was waar ze allemaal waren gestopt. Ik opende de deur. En stond weer in de lift. Deze keer ging hij vanzelf omlaag. Toen de deuren beneden opengingen, stond de hal er precies hetzelfde bij. Maar ik voelde mij anders. Rustiger. Steviger. Op de balie lag mijn sleutelbos. De sleutel van verdieping 7 was verdwenen. En naast de map lag een nieuwe brief, met mijn handschrift. U bent vrij om te blijven. U bent vrij om te gaan. Ik glimlachte voor het eerst sinds dagen. Ik wist, het gebouw had mij niets afgenomen. Het had mij iets teruggegeven. De dagen daarna voelde het havenhuis anders, zachter, vriendelijker. Niet in de zin dat het leven hier gemakkelijker was, maar in de manier waarop ik naar alles keek. Ik liep door de gangen zonder dat mijn hart oversloeg bij elk geluid. De lift stopte alleen nog op de bekende verdiepingen, en niemand keek vreemd als ik langsliep. De bewoners leken hetzelfde, maar ook anders. Ze praten vriendelijker en sommigen glimlachten zelfs als ze me voorbijliepen. Het was alsof ze wisten dat ik een keuze had gemaakt. Dat ik niet langer een pion was in hun stilzwijgende spel. Die ochtend besloot ik de map te openen die nog steeds op de balie lag. Binnenin zat niets nieuws, behalve een klein kaartje, bijna onzichtbaar. Daarop stond 1 woord. Kijk! Ik trok een diepe adem en liep door het gebouw, verdieping voor verdieping. Deze keer niet om te zoeken, maar om te zien. Alles voelde duidelijker. De oude foto's, de lege brievenbussen, zelfs de klok in de hal leek rustiger te tikken. Op de 3e verdieping hoorde ik zacht gelach.
2 bewoners zaten samen op een bank en lachten om iets kleins. Het raakte me dat het gebouw niet alleen stilstand of geheimen vertegenwoordigde, maar ook leven, vriendschap en keuzes. Toen ik verder liep, voelde ik iets bijzonders bij de trap naar de 6e verdieping. Daar stond een spiegel zoals eerder, maar dit keer niet met angst of twijfel. Mijn gezicht weerspiegelde zelfvertrouwen, vastberadenheid. Ik glimlachte naar mezelf. Het leek alsof het gebouw zei: je ziet jezelf nu zoals je bent. In de middag klopte meneer De Wit op de deur van de balie. U heeft de verdieping 7 betreden, zag ik, zei hij, bijna tevreden. Ja, zei ik. En ik begrijp nu waarom het hier is. Hij knikte langzaam. Niet iedereen durft dat te doen. Het vraagt moed om eerlijk naar jezelf te kijken. Het gaat niet om moed, zei ik. Het gaat erom dat ik eindelijk keuzes durf te maken die van mij zijn. Meneer De Wit glimlachte. Dan bent u klaar. U zult merken dat het leven hier daarna anders aanvoelt. Zelfs als het uitzicht hetzelfde blijft. Die avond liep ik naar het raam van de hal. De straat beneden was stil, de bomen bewogen zachtjes in de wind. Het gebouw voelde niet langer als een test of een spiegel. Het voelde als een plek waar keuzes zichtbaar werden, maar nooit werden opgelegd. Ik nam mijn tas en liep naar de uitgang. De sleutelbos in mijn hand voelde gewoon. Geen gewicht, geen geheimen. Alleen verantwoordelijkheid voor mezelf. Voor het eerst voelde ik dat het havenhuis niet alleen een gebouw was dat je observeerde. Het was een plek die je liet groeien. En ik wist dat ik nooit meer dezelfde zou zijn. De dagen die volgden waren rustig maar opmerkelijk. Het werk zelf veranderde niet. De post moest nog steeds worden gesorteerd, de liften gecontroleerd, kleine problemen opgelost. Maar mijn manier van kijken was veranderd. Elk geluid, elke schaduw voelde nu anders aan, minder bedreigend, meer uitnodigend. Op een ochtend liep ik door de hal toen ik iets hoorde bij de voordeur. Het was zacht, bijna een fluistering. Ik keek rond, maar niemand was te zien. Alleen de zon wierp lange strepen licht over de stenen vloer. Ik bukte en zag iets glinsteren bij de deur. Het was een klein muntje, oud en gebruind. Geen brief, geen aanwijzing, alleen het muntje. Ik raapte het op en draaide het in mijn hand. Het voelde warm, bijna als een symbool. Terwijl ik omhoog liep naar de 1e verdieping, zag ik de jonge man die me eerder had gewaarschuwd. Hij zat op een bank en keek uit het raam. U heeft het gedaan, zei hij zacht. Ja, antwoordde ik. Ik ben naar verdieping 7 gegaan. Hij glimlachte licht. Het gebouw herkent dat. Het respecteert dat. Het is een zeldzaam moment dat iemand kiest voor zichzelf en niet alleen gehoorzaamt. Ik knikte, maar vroeg:
En wat gebeurt er nu met het gebouw? Met de bewoners? Het gebouw blijft hetzelfde, zei hij. Maar de mensen veranderen langzaam. Soms door keuzes, soms door besef. Het hoeft niets op te leggen. Het laat alleen zien wie durft te zien. Die middag liep ik opnieuw door de gangen. Elke deur, elke hoek voelde bekend, maar ook nieuw. Het was alsof ik een soort geheim begrip had bereikt. Ik stopte bij de spiegel op de 3e verdieping en keek ernaar. Mijn gezicht was rustig, vastberaden, zonder twijfel. Toen hoorde ik zacht gelach vanuit een appartement. 2 bewoners zaten te praten, hun stemmen klonken vriendelijk en spontaan. Het was een gewone dag, maar de sfeer was anders, warmer. Ik realiseerde me dat het gebouw langzaam leefde door de keuzes van de mensen die er woonden, niet alleen door hun aanwezigheid. Aan het einde van de dag ging ik weer naar de balie. Mijn tas was klaar, mijn werk bijna gedaan. Ik keek naar de map. Geen brief, geen aanwijzing, geen sleutel. Alleen de lege map die ooit zo vol geheimen had gezeten. Voor het eerst voelde ik dat het gebouw niets meer van mij verwachtte. Het had me alles laten zien wat ik moest weten. En ik wist dat het tijd was om een nieuwe keuze te maken. Blijven in een omgeving die me helpt te groeien, of verder gaan in de wereld daarbuiten. De beslissing voelde niet meer als een test, maar als een uitnodiging. Ik glimlachte. Het havenhuis had mij iets gegeven dat ik nergens anders had kunnen vinden: inzicht in mezelf. Die avond, toen de meeste bewoners al naar hun appartementen waren, bleef ik nog even in de hal staan. De zon was bijna onder, en het licht door de ramen kleurde alles goudachtig. Het was stil, maar niet kil. Stilte voelde nu als iets natuurlijks, niet als een waarschuwing. Op de balie lag een klein envelopje. Ik had het daar zeker niet neergelegd. Geen naam erop, geen handschrift dat ik herkende. Voorzichtig opende ik het. Binnenin zat een briefje met 1 zin. U hoeft niets te vrezen als u kiest wat u werkelijk wilt. Ik glimlachte. Het voelde alsof het gebouw zelf me een geruststelling gaf. Niet bedreigend, niet geheimzinnig, gewoon eerlijk. Toen hoorde ik voetstappen achter me. Ik draaide me om en zag de vrouw met de lange jas. Ze glimlachte, anders dan de eerste keer dat ik haar zag. Deze keer voelde het oprecht. U heeft het goed gedaan, zei ze zacht. Dank u, antwoordde ik. Het gebouw houdt van wie durft te kiezen, vervolgde ze. Niet van wie blijft wachten. Ik keek haar aan. Er zat iets in haar ogen dat ik niet eerder had gezien. Erkenning, misschien zelfs een beetje trots. Ze draaide zich om en liep naar de lift, drukte op een verdieping en verdween zachtjes. Die nacht dacht ik na over wat ze had gezegd. Het gebouw hield van wie durfde te kiezen.
Het hield niet van angst, niet van twijfel, niet van het uitstellen van het leven. Het leek een eenvoudige les, maar ik besefte dat ik het nog nooit echt had begrepen. De volgende ochtend, toen ik de balie opende, stond er iets nieuws op de kaart van het gebouw. Niet geschreven, maar gegraveerd in het hout van de balie. Elke verdieping vertelt een verhaal. Jij kiest welk verhaal je leeft. Ik voelde een warmte in mijn borst. Het was alsof het gebouw mij niet langer testte, maar me begeleidde. Niet om te controleren wat ik deed, maar om te laten zien wat mogelijk was. Die middag liep ik door de gangen en zag bewoners lachen, praten, zelfs stilletjes dromen. Iedereen leek rustig, maar ook attent, alsof ze allemaal hun eigen keuze hadden gemaakt. Ik besefte dat het gebouw geen geheimen meer had voor mij. Ik had de stilte begrepen, de spiegel gezien, de keuzes herkend. En in dat moment wist ik dat ik, wat er ook zou gebeuren, nooit meer zou terugdeinzen voor een beslissing die echt van mij was. Het havenhuis had me geleerd te luisteren naar mezelf, en dat was een cadeau dat ik overal mee naartoe kon nemen. De dagen werden langzamer, maar voller. Het havenhuis voelde levend, maar vriendelijk. Ik merkte dat ik niet langer bang was voor het onbekende. De bewoners leken dezelfde routines te volgen, maar nu zag ik patronen en keuzes waar ik voorheen alleen stilzwijgende regels had gedacht. Op een middag kwam de jonge man opnieuw langs de balie. Hij keek me aan, maar zei niets. In plaats daarvan overhandigde hij een envelop. Hij knikte alleen en liep weg. Binnenin zat een brief. Verdieping 7 is niet een plek van geheimen, maar van begrip. Gebruik wat u hebt geleerd. Ik keek op en zag de lift. Hij stond stil, de deuren open. Geen cijfers, geen lichtjes die knipperden. Alleen stilte. Het voelde als een uitnodiging. Ik liep naar de lift en drukte op het knopje van mijn verdieping. Het was een bewuste keuze, geen impuls. De lift bewoog langzaam omhoog, en voor het eerst voelde ik geen angst, alleen een gevoel van controle. Boven aangekomen, liep ik door de gang. De deuren waren gesloten, maar het voelde alsof ze mij toelieten om te zien zonder te storen. Bij één deur bleef ik staan. Ik herkende het geluid van zacht gelach binnen. Een oudere man sprak met een jonge vrouw, beiden glimlachten zoals mensen dat doen die eindelijk gehoord worden. Ik besefte dat dit alles was wat het gebouw wilde laten zien. Keuzes, leven, mensen die durven te zijn. Geen straffen, geen geheimen. Alleen de mogelijkheid om te zien en te begrijpen. Die avond stond ik bij het raam in de hal. De stad buiten was stil, maar het voelde levendig. De bomen bewogen zachtjes in de wind. Ik voelde geen spanning meer, alleen een rustige aanwezigheid van alles om me heen. Het gebouw had me niets laten doen dat ik niet zelf wilde. Alles wat ik had ervaren,
Alles wat me had verward of bang had gemaakt, was een spiegel geweest voor mijn eigen keuzes. Ik glimlachte. Voor het eerst voelde ik dat ik volledig vrij was. Het havenhuis had mij iets gegeven wat niemand anders kon geven. Inzicht in mezelf en het vertrouwen om mijn eigen pad te kiezen. En terwijl de avond overging in nacht, wist ik dat dit niet het einde was, maar het begin van iets nieuws. Mijn verhaal, niet dat van het gebouw. De volgende ochtend voelde alles nog steeds anders aan. De gewone geluiden van het gebouw, het zachte zoemen van de liften, het kraken van de houten vloeren, het voelde nu geruststellend in plaats van dreigend. Het havenhuis was niet veranderd, maar ik was veranderd. Ik liep de gangen door, groette de bewoners en merkte dat hun blikken vriendelijk waren. Ze leken te begrijpen dat ik een keuze had gemaakt en dat ik nu deel uitmaakte van het ritme van het gebouw, maar niet gevangen zat in zijn geheimen. Tijdens mijn ronde op de 4e verdieping vond ik iets dat ik eerder had gemist. Een klein notitieboekje achter een plant op de vensterbank. Het was oud en versleten, met de initialen HH op de kaft. Nieuwsgierig sloeg ik het open. Binnenin stonden korte aantekeningen, losse gedachten en herinneringen. Geen verhalen, geen geheimen. Alleen observaties van iemand die hier had gewoond en geleerd had om stil te zijn en te kijken. Sommige aantekeningen waren troostend, andere melancholisch. Maar telkens kwam dezelfde boodschap terug. De keuze is altijd van jou. Het gebouw toont alleen wat je niet durft te zien. Ik glimlachte en legde het boekje terug. Het voelde als een boodschap van een voorganger, iemand die hetzelfde proces had doorgemaakt. Het gaf me een gevoel van verbondenheid, alsof ik nu deel uitmaakte van iets groters. Later die dag kwam de vrouw met de lange jas naar me toe. Ze bleef even staan, keek me aan en knikte. U begrijpt nu wat het gebouw vraagt, zei ze zacht. Ja, antwoordde ik. Het vraagt geen gehoorzaamheid. Het vraagt bewustzijn. Ze glimlachte en draaide zich om, liep naar de lift en verdween. Ik voelde geen spanning meer bij haar aanwezigheid. Alleen erkenning. Die avond, terwijl ik de hal schoonmaakte, realiseerde ik me dat ik niet meer bang was voor de lift, voor de verdiepingen of voor wat ooit onbekend was geweest. Ik had mijn eigen keuze gemaakt, en het gebouw had dat erkend. Voor het eerst sinds ik hier werkte, voelde ik volledige rust. Het havenhuis had me niets meer te leren dat ik niet al wist. En toch wist ik dat elke nieuwe dag een nieuwe kans bood om te kiezen, te kijken en te groeien. De dagen verliepen nu rustig, maar niet saai. Het werk bleef hetzelfde, maar mijn houding en aandacht hadden veranderd. Ik observeerde meer dan ik reageerde, luisterde meer dan ik sprak, en voelde de ritmes van het gebouw alsof het een levende aanwezigheid was die me begeleidde. Op een middag, terwijl ik de brieven sorteerde, kwam er een kleine jongen de hal inrennen.
Hij droeg een rugzak en keek nieuwsgierig om zich heen. U bent de nieuwe beheerder, toch? Vroeg hij. Ja, zei ik glimlachend. En jij? Ik woon hier, zei hij simpel. Maar mijn ouders zeggen dat je de lift niet mag gebruiken als je niet durft. Ik keek hem verbaasd aan. Hij haalde zijn schouders op. Dat zei iemand die hier al lang woont. Maar ik denk dat het onzin is. Het gebouw kiest wie het laat zien. Zijn woorden deden me glimlachen. Zo eenvoudig gezegd, en toch precies wat ik al had geleerd. Het gebouw testen, maar het liet ook zien. Het was niet gevaarlijk, het was een spiegel. Later die middag liep ik door de gangen en zag ik oude bewoners samen praten. Jongere bewoners die elkaar hielpen, mensen die gewoon aanwezig waren, maar niet gevangen. Alles voelde in balans. Bij de balie lag een nieuw briefje, klein en eenvoudig. U bent nu een van degenen die zien. Ik voelde geen angst of verwarring. Alleen een rustig besef dat ik mijn plaats had gevonden. Niet door een test te doorstaan, maar door eerlijk te kiezen wie ik wilde zijn. Die avond liep ik nog 1 keer naar de lift, gewoon om te kijken. De deuren stonden open. Het knopje van de mysterieuze verdieping 7 was verdwenen. Alles was gewoon. Normaal. Maar de herinnering aan wat ik had gezien en geleerd, bleef. Ik wist dat ik het gebouw niet had veranderd. Het gebouw had mij veranderd. En voor het eerst voelde ik dat ik echt in mijn eigen leven stond, los van angsten, stiltes of geheimen. Mijn keuzes waren van mij, en dat was genoeg. Die nacht sloot ik de ogen met een gevoel van vrede dat ik nog nooit eerder had gevoeld in het havenhuis. De weken daarna voelde het havenhuis vertrouwd, bijna als een tweede huid. De bewoners bewogen door de gangen, hun routines onveranderd, maar de sfeer was lichter. Niemand vroeg naar mijn ervaring op verdieping 7, en ik zei niets. Het was duidelijk dat wat ik had geleerd, niet gedeeld hoefde te worden. Op een regenachtige middag kwam de oudere man met de stok naar de balie. Hij leek bedachtzaam, maar zijn ogen hadden dezelfde erkenning die ik eerder bij de vrouw met de lange jas had gezien. U bent veranderd, zei hij zacht. Ja, antwoordde ik. Door het gebouw, denk ik. Hij knikte. Het gebouw verandert niemand. Het toont alleen wat al in hen aanwezig is. Het laat zien wat iemand durft te erkennen. Ik keek om me heen naar de hal. De regen viel zacht tegen de ramen. Het geluid was rustgevend. Voor het eerst voelde het gebouw als een plek van rust en inzicht, niet van spanning of geheimen. Later die dag vond ik iets onverwachts, een deur die ik nog nooit had opgemerkt. Niet groot, gewoon een deur in een gang op de 2e verdieping. Geen bordje, geen aanwijzing. Alleen een sleutelgat. Mijn hart klopte even sneller,
niet van angst, maar van nieuwsgierigheid. Ik voelde de drang om te kijken, maar herinnerde me wat ik had geleerd. Het gebouw liet zien, het vroeg niets af. Ik koos ervoor de deur te openen, maar voorzichtig en met respect. Binnenin was een kleine kamer, gevuld met boeken, papieren en persoonlijke spullen van een voormalige bewoner. Het rook naar oud hout en papier. Alles was netjes, alsof iemand plotseling was vertrokken, maar toch aanwezig bleef in herinnering. Op een tafel lag een brief, niet aan mij gericht, maar aan wie de kamer ooit zou vinden. De eerste regel luidde: wie hier komt, hoeft niets te vrezen. Het enige dat telt, is dat je kiest wie je wilt zijn. Ik voelde een warmte in mijn borst. Het gebouw had me eerder ditzelfde geleerd, maar hier voelde ik het krachtiger, persoonlijker. Het was geen test meer, geen uitdaging. Alleen een uitnodiging tot bewust leven. Ik sloot de deur zachtjes en liep terug naar de balie. Voor het eerst voelde het alsof elke hoek, elke kamer, elk geluid en elke stilte in het havenhuis een echo van begrip was, niet van geheimen. En ik wist dat ik hier niet alleen woonde of werkte. Ik was een deel van iets dat veel groter was dan ik, maar dat me niet beperkt, alleen begeleidt. De volgende ochtend voelde het havenhuis vrediger dan ooit. Het was een gewone dag, maar toch bijzonder. De zon wierp gouden strepen door de ramen, en de gangen glansden zacht in het ochtendlicht. Voor het eerst voelde ik geen spanning, geen geheimzinnigheid, geen mysterieuze opdrachten. Terwijl ik de hal schoonmaakte, kwam de jonge man weer langs. Hij glimlachte en hield even stil. Het lijkt erop dat u het echt begrijpt, zei hij zacht. Ja, antwoordde ik. Het gaat niet om angst of geheimen. Het gaat om keuzes. Over mezelf leren kennen. Hij knikte en verdween. Zijn aanwezigheid voelde nu geruststellend, eerder een herinnering aan waar ik was begonnen dan een waarschuwing. Die middag liep ik door de gangen en zag ik kleine dingen die ik eerder had gemist. Een plant die eindelijk goed groeide op de vensterbank, een schilderij dat een bewoner had opgehangen, bewoners die elkaar hielpen zonder dat iemand het vroeg. Alles voelde levendig en aanwezig. Op de balie lag opnieuw een briefje. Het was klein, bijna onopvallend. Er stond slechts 1 zin op. U bent niet langer een bezoeker. U bent deel van het verhaal. Ik glimlachte en voelde een diepe tevredenheid. Alles wat het gebouw me had laten zien, alles wat ik had geleerd en doorstaan, had geleid tot dit moment. Ik hoefde niet meer te zoeken, niet meer te twijfelen. Die avond liep ik naar het raam in de hal. De stad buiten was stil, maar ik voelde de ritmes van het leven binnen het gebouw en daarbuiten. Ik besefte dat het havenhuis geen test of valstrik was geweest. Het was een gids geweest, een plek die je liet zien wie je werkelijk bent, als je durfde te kiezen. Ik voelde geen angst meer voor de lift,
geen nieuwsgierigheid naar de mysterieuze verdiepingen. Alles was gewoon en toch bijzonder. Voor het eerst voelde ik dat ik volledig in controle was over mijn eigen keuzes, mijn eigen leven. Het havenhuis had me iets waardevols gegeven: zelfinzicht, moed en rust. En ik wist dat ik, waar ik ook zou gaan, deze lessen bij me zou dragen. Het gebouw had zijn geheimen prijsgegeven, niet door te dwingen, maar door te laten zien. Ik glimlachte zacht. Voor het eerst voelde ik me echt thuis. Het was een stille ochtend. De zon brak door de wolken en verlichtte de stenen van de straat buiten. Ik liep de hal door, alles voelde normaal, maar in die normaalheid lag een diepe vrede. Het havenhuis had zijn geheimen niet meer nodig. Het had me laten zien wat ik moest leren, en nu was het tijd om verder te gaan. Bij de balie lag mijn map, leeg en netjes. Geen briefjes, geen aanwijzingen, geen sleutel. Alles wat ooit onduidelijk of bedreigend was geweest, was verdwenen. Alleen een herinnering aan de lessen die ik had geleerd. Ik liep naar het raam en keek naar buiten. De bewoners waren in hun routines bezig, maar er hing een zachte rust over hen. Geen geheimzinnigheid, geen stilzwijgende spanning. Alleen het leven zoals het was. Toen hoorde ik een zachte stem achter me, de vrouw met de lange jas. Ze glimlachte en zei niets, maar haar blik sprak: erkenning. Ze draaide zich om en verdween door de lift. Ik voelde geen angst, geen onzekerheid. Alleen waardering voor wat ik had gedaan en geleerd. Ik pakte mijn tas en liep naar de uitgang. Mijn hart was licht, mijn geest helder. Het havenhuis had me niets afgenomen. Het had me iets gegeven wat veel waardevoller was dan geheimen of mysteries. Inzicht in mezelf, moed om te kiezen en de rust om mijn eigen pad te volgen. Buiten ademde ik de frisse lucht in. De bomen bewogen zacht in de wind, de straat was stil, en de stad voelde groot en uitnodigend. Ik glimlachte. Voor het eerst voelde ik dat ik echt vrij was. Het havenhuis bleef achter, rustig en majestueus. Maar ik wist dat ik niet meer terug hoefde om mezelf te vinden. Alles wat ik nodig had, droeg ik al bij me. En zo liep ik weg, niet omdat het gebouw me losliet, maar omdat ik eindelijk had gekozen voor mijn eigen leven. Een keuze die volledig van mij was.